vader. Veel mensen gaan gebukt onder zorgen en zijn depressief. Ik zie zoveel rondom mij met verdriet en pijn. Een verklaring voor al dat lijden heb ik niet, Heer, maar ik weet dat uw Zoon Jezus uit liefde voor u en voor ons deelgenoot is geworden in dit lijden. Majesteit, hoezeer wens ik dat zij die het moeilijk hebben, u zouden welkom heten in hun leven. Want ik zie zo een groot verschil tussen mijn vrienden die u in hun lijden uitnodigen en zij die dat niet doen. Bij zij die u zoeken, zie ik een glinstering van licht en hoop in hun ogen. Zij krijgen kracht en ik proef zelfs vrede midden in de moeilijkheden. Ja, vreugde, ondanks een slechte gezondheid en relationele pijn. Ach Heer, wat een genade schenkt u uw kinderen. Hoezeer verlang ik dit ook te mogen zien in de ogen van de anderen. Jezus, mogen zij toch geloven dat u leeft en dat dit ook voor hen van betekenis kan zijn. Mogen zij toch erkennen dat zij u nodig hebben en mogen ze u toch uitnodigen.